een vochtig waartype uit, maar een protte bewolking, dampwaar. Maar hier en daar wat ik even lichter. En als het dan even wat lichter was, op de zinnen weer er even terug, viel het volle warmer aan dan de temperaturen. En dat kwam ik omdat er net volle wind staan. En hoe die temperaturen sprutsen, die passen bij de maaitijd. Want 1 april hebben we gewoon wat temperaturen van om en bij de 14, 15 graden heen. En nou, de komende dagen, ik zal 14, 15 graden. Maar dan hebben we het door 1 oktober en begin november. Wel, juni en vannacht. Ja, misschien een paar opklarings, meest bewolkt, kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing voor het verkeer. En nog altijd net volle wind en die wind die er staat, ach die komt u terug tussen zuidoost, eerst, misschien later wel wat meer zuidelijk. En dan zetten we terug naar morgen. Een dag die begint met misschien nog mist of dampwaar, maar ik eens even wat heel licht erin. In de midden is het wel droog, maar de zinnen had het dreig en ik denk meest bewolkt waar. Maar wel hege temperaturen, 14, 15 graden. En een matige en vrij krachtige wind, let op het dag die vrij krachtige wind uit zuidelijke richting waait. Dan zetten we terug naar snijn. Ik kan weer een dag met zinnen, bewolking, misschien wat heel licht erin of wat lichter stoorijn in de maandtijd. Maar in de midden kunnen we erop uit. Ja, dan kunnen we even de jaskleuren bezien, kunnen we er echt op uit, maar op een nieuwe temperatuur om het bij de 14 of 15 graden heen. En op een nieuwe matige en vrij krachtige wind uit het zuiden waar die letter misschien wel wat sterker wordt in het kust- en watergebied. Het fruitjoch, manje, tiese en wijze, staan gewoon meer zinnen. Temperaturen eerst om het bij de 14 graden heen, op wijze tredje, maar dat is nog altijd te heeg voor de tijd van het hier. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.